Met delen en uitwisselen bedoelen we het delen en uitwisselen van informatie. En in dit geval vrijwel altijd via internet. Je kunt andere mensen laten zien wie je bent, waar je fan van bent of wat jij van een bepaald onderwerp vindt. Jij weet natuurlijk beter dan ik waar je allemaal kunt chatten. MSN, Hives Chat, Chattix, IRC, ga zo maar door. Een filmpje zet je natuurlijk online met YouTube. Je moet dan wel een account aanmaken, maar dat wijst zich vrij snel. Als je ergens veel vanaf weet en dat wil je delen, dan kun je dat ook op Wikipedia zetten. Het leuke aan Wikipedia is dat iedereen informatie kan toevoegen. En over Hives, MySpace, Facebook en dergelijke hoef ik jou natuurlijk niks te vertellen, toch? En dit is natuurlijk ook heel erg relaxed cent. En nu het belangrijkste. Tips bij delen en uitwisselen van informatie. Want zo makkelijk als ik net het scherm schoonveegde, ja, zo makkelijk krijg jij je informatie die je op internet hebt gezet natuurlijk niet meer weg. Want alles wat je op internet zet, kan door anderen gekopieerd worden. En voordat je het weet, staat die informatie op zoveel plekken dat je geen overzicht meer hebt. Let dus op met wat je online zet. Een simpel en flauw voorbeeld. Stel, je gaat voor een maand op vakantie met je ouders. En daar heb je het al weken met je vrienden op Facebook of Hives over. Dan kan iemand met kwade bedoelingen er dus makkelijk achter komen dat jullie huis een maand leeg staat. En als je dan ook je adres ergens in je profiel hebt staan, dan kan dat verkeerd uitpakken. Je zult ook wel gemerkt hebben dat als je je e-mailadres ergens zomaar achterlaat, dat je ineens veel meer spam krijgt. Spambedrijven struinen het internet af met een soort van robotjes op zoek naar e-mailadressen. En als ze je eenmaal gevonden hebben, dan kom je er vrijwel niet meer vanaf. En natuurlijk ken je de verhalen ook wel van jongens of meiden die met een leuk iemand aan het chatten waren, stiekem een afspraakje maakten en er toen ineens achterkwamen dat de andere persoon hele andere gedachten had over de date. Of misschien wel helemaal niet de persoon was die hij of zij vertelde te zijn. Wees dus voorzichtig bij zoiets. En waarom zou je van zoiets niet meteen een dubbeldate maken? Zodat je een vriend of vriendin mee kunt nemen. Dat is altijd veiliger. En iets compleet anders. Stel je zet een filmpje op internet. Zorg er dan wel voor dat jij dat ook wel online mag zetten. Want net als met illegaal delen van muziek en films op internet, kan zoiets ook wel eens voor lastige problemen zorgen. En als je twijfelt, vraag het je ouders of leraar of je het wel op internet mag zetten. En als je het nog een keertje wilt terugzien, druk dan gewoon nog een keer op play. Ik zie je. Doei!